Waarom zijn sommige mensen eigenlijk succesvoller dan anderen, om maar iets te noemen? Is dat misschien omdat ze een betere act hebben of iets beter spelen? En spelen wij niet allemaal wat? Wat spelen we hier eigenlijk aan tafel? Als je, wij spelen hier een televisieprogrammaatje. Ja. Waarom moet daar een verkleinwoordje voor gebruikt worden? Nou, dat klinkt inderdaad enigszins cynisch. Maar wij spelen hier een televisieprogramma. Ja. En wij hebben hier aan tafel allemaal iets te verkopen. Wij hebben samen een boek te verkopen. Frits zijn image als politiek commentator. En deze mevrouw, de hele geschiedenis, hoe we ons misdragen hebben tegenover de zwarte medemens. En jullie spelen geïnteresseerde talkshowgasten. En het publiek die zit ernaar te kijken van, wij weten het allemaal zelf beter. En dit is allemaal doorgestoken kaart. En die hebben ook allemaal gedachten. En zo spelen allemaal mensen, zitten in een rol. En daar worden ze niet in gedwongen. Dat is ook een onbewust proces. En ik vind het leuk om mijn rol is op dit moment dat ik het hartstikke leuk vind om daarover te praten. En ondertussen mensen probeer te inspireren om naar de boekwinkel te gaan en mijn boek te kopen. Ja. Even voor de helderheid. Want ik kan me voorstellen dat mensen thuis denken, ja, dat is toch altijd zo bij een televisieprogramma. Dat is allemaal misschien niet zo echt en zo. Maar daar gaat het helemaal niet echt over. Daar gaat het niet om. Want alles is eigenlijk, zoals jij zegt, een rol. Want je speelt bijna altijd een rol. Ja. Kun je daar een voorbeeld van geven? Ja, en dan spelen ze, een rol spelen klinkt dan meteen heel erg van, oh, je doet een rare act. Maar dat is het eigenlijk niet. Je bent, ik heb het zelf bijvoorbeeld wel eens als ik in de tram zit. En dan, we hadden het er straks al even over, dan zit je in de tram en dan stap ik uit. En dan denk ik, ik moet naar links. En na een paar meter kom ik erachter van, nee, ik moet helemaal niet naar links, ik moet naar rechts. Nou, wat ik dan doe, tot mijn schande, dan loop ik niet gewoon naar rechts, maar dan ga ik zo van, nee, ik kan nog wel even daar. Dan ga ik echt een toneelstuk doen. Ik weet bij God niet voor wie. En dat slaat helemaal nergens op. Er kijkt helemaal niemand naar mij. En ook als er wel iemand kijkt, het is helemaal niet erg dat ik eerst naar links ga en dan naar rechts. Nou, dat soort rollen doen wij de hele dag, in elke situatie, doen wij dat soort dingen. En ik vind het hartstikke leuk om daar een keer een boek over te schrijven. En dat heb ik nu gedaan. Ja, wij vinden het ook een erg leuk boek, laten we dat voorop stellen. En je kunt er veel van opsteken. Hoewel je ook weer denkt, ja, misschien speel ik dan altijd toneel, maar dan is het over niet erg, want dan ben ik altijd zo. Dus de vraag is of het aanzet tot verandering, bijvoorbeeld. Nou, ik denk dat het is niet dat ik denk dat je het kunt oplossen door te zeggen, nu moeten we er allemaal mee ophouden, want ik weet niet wat er dan gebeurt. Alleen ik denk wel, omdat er steeds meer podia zijn waarop je je kunt manifesteren met jouw act, dus op internet, op tv, op straat, noem alles maar op. En je steeds meer voorbeelden krijgt van hoe je dan je rol kunt spelen, dat er ook steeds meer ruis tussen ons als mensen in komt staan. Want Mag ik een voorbeeld geven van jezelf? Want je hebt dat is zeker een eigen programma, althans met een aantal collega's, waarin je behalve leuk doet ook nog wel eens opwindt. Ja. En daar gaan we even naar kijken. En dan is daarna uiteraard de vraag, is dit nou een act of meen je dit? Ja. Gaan we kijken. Het is Apeldoorn, Gordon. Nou heb je dat gelul met die Jan Smit en die kabonken. Het is allemaal niks. Volgende week is er weer wat anders. Ik heb ook geen zin om daar nu gewoon gezellig... Oh ja, kabonken. Het is gewoon helemaal niks. Het zijn gewoon allemaal debielen. Dit zijn gewoon debielen en die moeten een apart gebied hebben. En dan heb je je Telegraaf en je Volkskrant en je kutomroepen en je BNN en al dit soort Mongolen. En dan kan je de hele dag over dit soort gezeik en stille tochten houden. En veel plezier. Oprotten gewoon. Het meest opvallende is het harde applaus. En dat doet vermoeden dat de mensen die in die zaal waren dachten dat je dit volledig meende. Ja. Nou, kijk, er zijn, als je dit fragment laat zien, een aantal interessante dingen. Ten eerste hebben jullie vanmiddag gedacht, we moeten zorgen voor wat grap in het programma, want we hebben een zwaar programma. Dus we pakken een fragment uit Dit Was Nieuws met wat grap. Dat is het eerste spel. Dan zal ik het even om mezelf hebben. Dit was toevallig een fragment. Ik maakte me hier echt kwaad. Ja. Dus daar is niks gespeeld aan. Ik maakte me hier echt kwaad. En ik werd eigenlijk alleen nog maar kwaad omdat de mensen gingen klappen. Want dat is het interessante fenomeen. Dat de mensen die gaan klappen, die gaan allemaal van... ja, dat is allemaal schitterend wat je zegt. Maar dat zijn die mensen die naar al die domme programma's kijken. Maar hoezo maak je je echt kwaad? Dit is niet een... Waarom speel je niet dat je... Want jij speelt daar een rol. Al is die rol desnoods Raoul Heertje, maar je speelt daar een rol van de man die grappig is naast iemand anders. En aan de andere kant zit ook een man die grappig is, ook naast iemand anders. Dit is het moment waarop je gaat zeggen, ja, maar jij speelt ook een rol. Dit is dus ook een rol wat je nu doet.
Nee. Door dat te zeggen van, dit is het moment. Het gaat nu even over jou. Het gaat nu over mij. Juist. En ik speel toevallig heel goed Raoul Heertje. Dus in dit programma Ja. worden er voorwaarden geschapen. Of is het geschapen? Ja, nee, geschapen. Waardoor heb je een heel vast script. Dat is allemaal schrijvers gemaakt en blablabla. Dat is gewoon de structuur van het programma. En vervolgens mag ik en de gasten en de andere teamcaptain mogen klooien. En dit is dus bijvoorbeeld een moment, daarom vind ik het niet een heel goed voorbeeld, waarop ik mij echt opwind. Dus het is niet iets wat van tevoren tegen mij is gezegd, ga jij even opwinden of ga even die tekst doen. Dus je speelt niet altijd een toneelstukje? Je speelt niet altijd een toneelstuk, maar ondertussen ben ik me natuurlijk wel van bewust, maar nu wordt het heel erg meta, dat ik daar in een programma zit om ook grappig te zijn. En je eventueel ook op te winden, als dat leuk is. Ja, alleen het is niet zo dat ik daar naartoe loop en zeg, ik ga me vanavond eens even lekker opwinden. Je hebt met een aantal mensen gesproken ook voor, Ja. in het boek. Een van hen is Johan Derksen, die we allemaal kennen als voetbalcommentator. Eigen succesvol programma heeft. En daarin komt een voorbeeld ter sprake van Leo Beenhakker. Namelijk, als hij wordt geïnterviewd, heeft hij de neiging nog wel eens om te zuchten. En dat heeft een bedoeling. Dan hebben we even gekeken of we daar beeld van hadden. Gaan we kijken. Ja, dat is juist. Nee, niet echt langer. Wat is het antwoord? Act? Nee, dit is dus interessant. Ik heb een keer Leo Beenhakker mogen ontmoeten. En toen, tot mijn stomme verbazing, zuchtte hij totaal niet. En ik volg hem al heel lang. En hij zuchtte altijd. Dus ik zei tegen hem, maar je zucht helemaal niet. Wat is met je aan de hand? Toen zei hij, nee, dat zuchten zet ik gewoon in zodra een journalist een domme vraag stelt. Hij zegt, ik praat gewoon, maar als ze een domme vraag stelt, dan kunnen ze het krijgen. En daarna gingen we inderdaad een interview doen. En op een gegeven moment stelt de journalist een domme vraag. En hij begint gewoon te zuchten. Ja. Ja, dat is gewoon geweldig. Ja, Ik vind dat mooi. Kijk, een goede act is nogmaals niet dat je helemaal speelt. Leo Beenhakker is niet helemaal een act. Net als Johan Derks, die vertelt geweldige dingen in mijn boek. Het is niet zo dat Johan Derks een totale act is, dat hij een snor opplakt en cynische grappen maakt. Maar Johan Derksen weet bijvoorbeeld wel dat als hij de ene week iemand een schop geeft, dan moet hij hem de week daarop een klap voor zijn kop geven en een honkbalknuppel. En de derde week een mes in zijn rug steken. Als hij dat niet doet, dan werkt dat programma niet meer. Het is een zoektocht naar oprechtheid. Ja. Daar zoek je eigenlijk naar. En je bent heel streng voor jezelf. Ik vond een mooi verhaal over de bos bloemen die je wilt kopen. Bijvoorbeeld voor de vrouw van wie je houdt. En op het moment dat je het meisje ziet die in die bloemenzaak die bloemen bij elkaar aan het rapen is. Dan denk je, jezus, wat ziet dat meisje er lekker uit. En heb je allerlei gedachten bij dat meisje. Terwijl je eigenlijk bezig was om iets liefs voor je vrouw te kopen. En op dat moment vraag je je af, ben ik nog wel oprecht? Nou, Eigenlijk geef je het antwoord ook wel. Ik merkte zelf dat je eigenlijk uit je verhalen dingen weghaalt. Want ik kon natuurlijk, toen ik die bloemen aan mijn vrouw gaf, zei ik niet van, ik heb een bos bloemen gekocht. Maar ik moet zeggen, die vrouw bij die bloemenwinkel, Ja. ik had liever bij haar. Dat zeg je niet. Nee. En zo heb je de hele dag verhalen waar je dingen uit weghaalt. Maar het grappige is dus dat als iemand anders een verhaal heeft waar die wat uit weglaat, dan neem je dat heel serieus. Dat is zo interessant. Dus dat gebeurt niet alleen in de media, maar dat doen wij dus ook als mens. Frits, herken je het een beetje wat hier aan tafel wordt gedebuteerd? Ja, nee, ik bedoel, in de politiek gebeurt dat natuurlijk ook dagelijks. En je ziet ook heel veel mensen met hun eigen trucjes en interviews. Of trucjes met maniertjes en dingen. En, ja, ik zal zelf ongetwijfeld ook wel hebben als Weet ik je op die televisie niet? ben. Jawel, ik ken ook een paar van die trucjes van mezelf. Noem er eens één. Nou ja, is een trucje. Wat ik bijvoorbeeld altijd doe, ik heb nooit een autocue. Ik vertel gewoon de verhalen en ik heb altijd heel veel cijfers in mijn hoofd zitten. Ik kan vrij goed cijfers, dat soort dingen onthouden. Maar ik weet dat mensen het niet geloven. Als ik 6, 7, 8 cijfers achter elkaar noem tot achter de komma. Van ja, dat kan hij allemaal niet weten. Dan kijk ik gewoon naar beneden. Maar er ligt helemaal niks aan een papiertje. Maar dat doe ik net of ik het even controleer. Zoveel, ik heb het nog even voor u gecontroleerd, maar ik weet ze gewoon uit mijn hoofd. Je doet je bescheidener voor dan je bent. Nou ja, dus, maar dan, ik heb de feiten nog even voor u nagekeken, maar die zitten gewoon hier, ik weet het wel. Maar ja, dat is een trucje. Maar ja, ik had het eigenlijk niet moeten vertellen, dan gaat iedereen volgende week kijken van hoe doe je dat. Maar dat soort dingen doe je wel. En daar speel je een klein rolletje mee. Wat is eigenlijk de betekenis van de titel Mark Rutte is lesbisch? Ja, daar ben ik heel benieuwd naar. Ik ook. Ik had het natuurlijk ook kunnen noemen bedorven papaya-jood. Analoog aan jouw boek. Deed ook rotte appel Marokkaan. Nee, kijk, dat is een mooi moment. Dat is dan in een live programma een mislukte grap. Dat is mooi, hè?
dat je dus iets zegt en er lacht niemand. Want, En dat is bijvoorbeeld iets, nee, maar dat is grappig, want bij Dit Was Nieuws zouden ze dat of er heel lang in laten zitten, maar meestal knipt ze dat eruit. En daarom is live televisie wat dat betreft veel leuker. Dit doe ik allemaal om te ontsnappen aan het antwoord op de vraag, Margarethe is lesbisch. Ja. Is het alleen maar omdat het een prikkelende titel is die door de uitgever als succesvol wordt beoordeeld omdat je dan meer boeken verkoopt? Nee, de uitgever was daar niet meteen enthousiast over. Ik heb dat zelf bedacht en iedereen die het boek leest, die begrijpt op een gegeven moment waarom het boek zo heet. Nou, we hebben het allebei gelezen en die vraag bleef toch hangen. Dan zul je het nog een keer moeten lezen of moeten wachten op de verfilming. Wordt onderhandeld over de rechten, begrijp ik. Ja. denk je dat je nog makkelijk bij die oprechtheid kan komen? Of wordt het steeds moeilijker? Want je geeft aan is ook zo'n vervelend woord. Ja, dat is heel erg je schrijft dat ook de televisie, of juist de televisie, het allemaal nog meer versterkt. Ben je een ASO omdat je kaal en getatoeëerd bent? Of is het zo dat je kaal en getatoeëerd bent omdat je ziet dat op televisie ASO's altijd als kaal en getatoeëerd worden gespeeld? Je weet niet meer wat is. Het gaat allemaal door elkaar lopen. Ja. En als je natuurlijk op een gegeven moment merkt, als jij een manager bent en jij merkt dat al die suffe zinnetjes die je overneemt van andere managers, dat die werken, dan ga je er nog in geloven ook. En, het is dus, en soms merk ik zelf ook, ik heb een zinnetje of een verhaal dat altijd werkt op een verjaardag. Nou, dan ga je dat steeds vaker vertellen. Dus het is steeds moeilijk om te zeggen, nee, ga nou op met je vaste verhaal en je act. Probeer het bij jezelf en bij elkaar te doorbreken. Dus het is steeds moeilijker, maar je moet het wel je best voor blijven doen. Wat is de tip om het te doorbreken? De tip om te doorbreken is heel goed op jezelf letten, maar vooral op elkaar letten. Goede vrienden hebben die zeggen, hé man, zit je te zeiken. Sorry? Stel je niet aan. Ja, stel je niet aan of wat zeg je? Maar wat zeg je eigenlijk? Waar heb je het eigenlijk over? Als je nou de vraag krijgt en die moet je heel snel beantwoorden. Ja. Wie van alle Nederlanders die je in je hoofd hebt, voert eigenlijk het meest een act op? Een goede act of een meeste? Ik denk dat Geert Wilders een briljante act opvoert. En dat komt omdat hij, meer dan anderen, omdat hij precies weet wat hij aan het doen is en voor wie hij het doet. Hij probeert niet mensen te overtuigen die toch niet overtuigd zijn. Hij speelt gewoon het helemaal briljant. Dus dat taalgebruik is gespeeld? Het is niet, het is een mix van gespeeld en hoe hij echt voelt. Maar het is vooral, het is niet, hij weet gewoon precies wat werkt. Is het een ideologie? Nee, het is gewoon als Papua's het gat in de markt waren geweest, waren het Papua's geweest. We moeten het hierbij laten voordat Beryl denkt van Papua's, daar wil ik wat over zeggen. Ja. Sorry, ik wou je niet... sorry. Dat gaan we dus niet doen. De Papua's gevallen. De 16e conferentie van de Papua's. Welke terug moet ik bedenken om nog even mijn zin... Beryl, we bedanken je hartelijk voor je komst en je verhaal over de bewustwording. We hebben genoten vandaag van jouw boek, Raoul. En